vrouwen. En dat klinkt heel bombastisch, maar het is verpakt in een hele mooie, keurige roman. Ja. 2 aantrekkelijke jonge schrijfsters. Ja, wraak op vaders en wraak op alle mannen in het algemeen. Hanneke Hendricks en Emma Curvers. Twee boeken, we gaan ze even benoemen. Iedereen kan schilderen van Emma, die is van jou, hè? En de Dyslectische Hartenclub van Hanneke. Emma, over jouw vader. Durft hij, jij komt uit Gulpen, durft hij nog in Gulpen te komen nadat dit boek is uitgekomen? Dat denk ik wel, hoor. Hij zal het niet gelezen hebben. Hij zal het niet gelezen hebben? Het is ook een roman, dus het is ook deels een verzonnen verhaal. En dat zeg ik er ook altijd wel duidelijk bij. Heb je een reactie al gehad van hem? Nee, ik heb geen contact meer met mijn vader, dus die zal ik ook niet krijgen. Nee, je zei in een radio-interview bij L1, hij had een nare reactie gegeven? Ja, ik had een berichtje gekregen, maar dat verloopt allemaal niet heel handig tussen ons. Dus dat is... dat was een naar berichtje? Hij vond het niet leuk, denk ik. Nee, wat vond hij niet leuk? Nou, ik ben er wel vrij open over geweest tot nu toe, dat het wel deels geïnspireerd is op mijn gezinsleven. Vrij open, je stond zo groot in de Volkskrant waarin je zei, ja, dit is mijn vader die hier in dit boek staat. Ja, maar dat was ook, kijk, dat is natuurlijk ook deels het punt van het boek. Kijk, in het boek gaat het om een familie waarin de vaderfiguur nogal wat psychische problemen heeft. Hij heeft koopziekten, smetvrees, depressies. Heel veel heeft hij eigenlijk. Veel, maar eigenlijk juist doordat ze het er niet over hebben, wordt daar nooit werkelijk iets aan gedaan en komen ze ook niet verder. Nou, dat was wel iets waar ik juist iets mee wilde doen. Dus het is ook niet een boek waarin ik alleen maar met modder aan het gooien ben naar wie dan ook. Het is een fictieroman die daarop gebaseerd is. Ja, het leest als een trein. Heb jij het gelezen trouwens, Hanneke? Nee, helaas nog Wij niet. schaamden ons al heel erg dat wij elkaars boeken nog niet gelezen. Nou, als je achterop leest, wil je het gewoon lezen. Want Hans, de vader, leidt vooral aan zichzelf. En het hele gezin leidt aan de vader. Het leest eigenlijk, je vraagt je af, wat was er eerder? De wil om het boek te schrijven? Of moest dit verhaal, de wraak eigenlijk toch, moest dat er ook uit? Nou, wraak is niet het motief geweest om dit boek te schrijven. Dan krijg je denk ik ook een heel saai boek. Want dan... Ik vind het een spetterend boek. Ja, maar dan richt je het aan één persoon. En het is juist specifiek niet aan één persoon gericht. Maar voor de hoofdpersonen, dus bijvoorbeeld Iris, speelt woede wel een rol, denk ik. Zij probeert om te gaan met iemand die heel veel psychische problemen heeft. En dan krijg je altijd de vraag van in hoeverre kan ik zo iemand verantwoordelijk houden. De sfeer is ook heel vrolijk en heel grappig eigenlijk. Een beetje, medelijden misschien wel met die vader, wat er heerst. Ja, dat zijn ook vragen waar je die je dan tegenkomt en die ik zelf ook al heb gehad. Dat herken je uit je eigen situatie? Ja, dus met die vragen wilde ik iets doen. Van wat kun je nou eigenlijk, waar houdt de persoon op en waar begint de ziekte? Dat zijn natuurlijk hele moeilijke dingen. En, Ja, je leest het en je leest over pillen, over therapieën. En je denkt, dit hele netwerk, alles om die man heen, wordt helemaal blootgelegd. En die mensen die kiezen daar natuurlijk niet voor, maar die lezen daar niet gewoon met de blote billen in. Kun je dat maken? Herken je dat als ik dat zo zeg? Nou, nee, ik vind niet dat mensen daar met hun blote billen in staan. Want ik bedoel, ik heb wel bestaande personen als uitgangspunt genomen, maar de realiteit is meestal niet heel erg spannend eigenlijk en die heeft ook niet zo de vorm van een verhaal. Dus die heb ik eigenlijk bedacht en daar heb ik al die mensen en ervaringen gewoon ingegooid. Dus ik denk niet dat veel mensen buiten mijn gezinsleden nu zullen zeggen van, oh, dat ben ik. Tante en anders Anja mogen ze me bellen. Ja. Vind ik ook niet erg, maar dan wil ik ze best uit de droom helpen. Je bent nog niet gebeld, Emma, door tante Anja en hoe ze herkennen allemaal. allemaal wel wat dingen, maar dat is bij elk boek haal je natuurlijk ook wel overal van alles vandaan. En die neefjes, dat heb ik ook wel een beetje, maar dat is een grapje ook een beetje. Over elk boek gesproken. Even kijken waar dit boek ons, want dit gaat ook over wraak, maar misschien wat explicieter, waar dit boek ons aan doet denken. Kijk even mee. The police radio, Louise. Ja, dit is toch een monument in de geschiedenis van het feminisme, Hanneke Hendricks, of niet? Thelma en Louise, twee bandietachtige vrouwen die in een auto er vandoor gaan en wraak nemen op alle mannen die ze tegenkomen. Ja, maar wat nou ook wel weer interessant is, dat als er een film is met twee mannen die wraak nemen op wat er ook gebeurt, dan wordt dat nooit aangeduid als een film of een boek die staat voor
hoe mannen in de samenleving staan als man. Ja, maar die nemen dan nooit wraak op vrouwen. En deze vrouwen nemen weer wel wraak op mannen. Nee, ze nemen eigenlijk wraak op hun situatie. Dat doen mannen vaak ook in films en in boeken. En toevallig zijn dat, tenminste, ik vind het interessant dat mijn boek vaak als een feministisch boek wordt. Is het dat niet? Nee, ik ben een feministe, maar het boek is niet feministisch, helemaal niet. Het is eerder een mannenboek dan een vrouwenboek. Nou, de vrouwen die erin beschreven staan, er is een lesbienne, de eentje heet er Van der Steen, die wordt ook zo de hele tijd geadresseerd in het boek. Het zijn wel macho vrouwen. Ze hebben zeker. weinig, Nee, absoluut, ja, absoluut. weinig lieflijks. Het gaat over Weinig lieflijks. het gaat 3 vrouwen die elkaar ontmoeten in een ziekenhuis. En dan blijkt dat ze alle 3... Ja, wat is de overeenkomst eigenlijk? Ja, ze weten sowieso alle 3 niet hoe ze daar terecht... Ja, ze weten wel zelf hoe ze daar terecht zijn gekomen. Maar dat ze vertellen ze niet, hè? Ze vertellen dat niet aan elkaar. En ja, ze hebben toch ook wel alle 3 brandwonden. Brandwonden, ja. En dan worden ze in de gaten gehouden en dan vluchten ze en dan komen ze in het nieuws. Dan is het net alsof ze hele erge dingen hebben gedaan en dan gaan ze er vandoor. Waarom dacht je dat dat een goed boek zou zijn? Hoe bedoel je? Nou ja, dat gegeven van er vandoor gaan. 3 vrouwen, hè? Nou, eigenlijk is het ooit ontstaan, dit verhaal, uit een script dat ik voor een korte film had geschreven, 100 jaar geleden. Maar het waren nog 2 hoofdpersonages. En ja, gewoon, ik hou van de snelkookpan die zo'n vlucht dan heeft. Want je bent dan met z'n 3 op elkaar aangewezen. Je kunt eigenlijk niet weg. Je bent op weg ergens anders heen, maar je weet, ja, je kunt niet zomaar zeggen, nou, ik stop ermee en ik ga naar huis. Want dat is gewoon geen optie. Het is ook een beetje ongemakkelijk daarom. Ja, ze zijn tot elkaar veroordeeld. En Ja. die druk die dat oplevert, dat vind ik altijd heel interessant. Zit er bij jou, want jij hebt net gezegd, bij jou zit er iets autobiografisch ook in. In hoeverre, dat weten we nog steeds niet. Willen wij wel weten, we komen niet. Hoe zit het bij jou hier in die dyslectische hartenclub? Heb jij dat ook? Nee, ik heb alles eigenlijk verzonnen. Ja. Nee, maar het is wel het boek aan zich is wel ontstaan uit een bepaalde frustratie. Ja, dat wel. Dus De het frustratie klopt wel. over de ondergewaardeerde positie van de vrouw in de maatschappij, Hanneke. Nee, Frans. Wat Nee, dan? hou het ook eens Wat over dan? op. Wat dan? Nee, ik wilde gewoon een tof boek. Ja, het is een padstelling wat ik nou ga zeggen. Want je komt toch weer bij die vrouw uit. Het komt toch bij die vrouw uit. Ik wilde een boek schrijven dat sowieso niet zo'n navelstarig boek is van een mijmerende schrijver langs de grachten die dan nadenkt over het. Ik wilde gewoon een snel goed verhaal schrijven met vrouwen in de hoofdrol. Ja. Zonder dat het per se gaat over hoe moeilijk of hoe vreselijk vrouwen dat is het wel niet duidelijk. hebben. Maar wat zat er Maar nou van jezelf dan dat in? was mijn doel, ja. Ja, dat is wel gelukt, denk ik. Maar wat zit daar van jou in? Dat zit van mij in dat ik mij... Maar dat is misschien dat gaat wat minder over de anekdote van het boek zelf, maar meer uit het idee waarom ik het heb geschreven. Is dat ik mezelf nooit herken in als weer iemand in een discussie opwerpt dat vrouwen niet kunnen schrijven, mannen wel. Of dat er vrouwenboeken zijn. En ik was genomineerd voor de Vrouwen- en Debuutprijs in een Eindhovense prijs. Nee, ik ben daar wel heen gegaan met een beetje zo op een mokken, zo door die microfoon. Omdat ik denk, ja, ik vind het fijn. Zielig? Moeten we een speciale Wat een prijs? onzin. Moeten we een vond jij? speciale prijs? Dus Ja. we zijn nog altijd wel van plan om een prijs te gaan. Dat gaan we Die wel voor vrouwen is, maar dat noemen we Nee, dan niet voor zo. mannen. Voor De mannen. halve literatuurprijs gaan we dat dan noemen. Dan krijg je gewoon een groot blik bier. Ja, heb jij er eigenlijk spijt van dat je zo open bent geweest in dat Volkskrant-interview over dat dit echt over je vader gaat en dat het zo hard is en dat het nu meer daarover gaat dan over je boek? Ook Nou, dat hier blijft wel plakken. Ja, dus je hebt het daarna dan toch vrij veel over eigenlijk je privé-situatie. Misschien wel meer dan over het feit dat je daar ook een boek van hebt gemaakt. En dat je daar ook je best op hebt gedaan. En dat het misschien best een aardig verhaal is. Ja, dat is het natuurlijk ook. Maar dat maakt het nog spannender dat dit echt in Gulpen min of meer allemaal gebeurd is natuurlijk. Jullie verraden dat wel. Hoe weten jullie dat van Gulpen? Ja, ongetwijfeld Dat denken Volkskrant. wij. Jij bent veel te open. Jij flapt alles eruit. Was dat de bedoeling dat jij dat er zo uitflapt, Emma? Of is dat zo gaande erin? Want als je dit zo leest, denk je, ja, het had ook verzonnen kunnen zijn. Maar dan lees je jouw interviews, denk je, dit is niet Nou, verzonnen. ik weet niet of het verzonnen had kunnen zijn. Het zit zo propvol gekkigheid. Dat kun je bijna niet bij elkaar verzinnen, toch? Nee, hè? Nee, dat idee had ik ook. Nou, Als- kan wel natuurlijk. Als we de Nou, recensies niet mogen alles. geloven Fantasie tot niet nu toe, dan helemaal, maken jullie allebei kans om genomineerd te worden voor mannen- of vrouwenprijzen. Dus dan horen we later dit Liefst jaar nog wat allebei. van onze Limburgse uit de literatuur. Over wraak gesproken. Je gelooft het niet,